Het wie een simmer met geregeld mooi waar en goed bezette campings. Brancheorganisatie Recron is blij met de positieve verwachtings van gewoon recreatieondernemers. Ze vernemen wel dat mensen meer willen als alleen nog een veld dat de tent of caravan staan kan. We zorgen heel duidelijk dat de ondernemers die wat meer faciliteiten bieden, denk aan horeca, denk aan een zwembad, denk aan wat meer overdekte speelfaciliteiten, die binnen het algemeen volle tevreden omzet dan ondernemers die alleen nog een kampeerterrein hebben. Die hadden gewoon zwidden. De Kuilaat in Koudem is een camping met meer faciliteiten. Dit is een zwembad, bowlingbaan en een restaurant. Dat zorgt ervoor dat ze heel tevreden waarom joggen. We hebben een heel mooi jaar gehad, denk ik. Hele goede zomer. Alle bungalows goed verhuurd, goede bezetting op de camping. Hele goede bouwvak gehad. Ja, eigenlijk heel positief. Blijkt maar wit hoe wichtig gewoon faciliteiten binnen. Ja, je merkt echt dat mensen als ze boeken, dat ze gewoon eigenlijk altijd vragen naar het binnenzwembad. En dat is gewoon een go or no go. Als er geen binnenzwembad is, dan gaan mensen toch gauw twijfelen. En een binnenzwembad geeft toch vaak de doorslag. Toeristen uit het buitenland weten Friesland ook goed te vinden. Cijfers van het CBS laten zien dat er heel iets meer Duitsers, Belgen en andere buitenlanders hierheen komen. Dat die groei toeneemt, daar ben we heel blij mee. En we zorgen ik steeds meer Belgische gasten komen. En daar ben we heel blij mee. Dus qua promotie en marketing is het goed en verstandig om daar nog meer op in te zetten. De Kuilaat hoopt dat vakantiegangers uit dus Borland Friesland nog meer weten te vinden. Het zijn toch wel gasten die je graag op je park hebt. Ze gaan toch snel naar je horeca toe. Ze huren snel een bootje. En veel Nederlanders hebben toch allemaal hun eigen materiaal bij zich, waardoor ze iets minder geld uitgeven dan de Duitser of de Belg.